Ik was toen een arme jongen met te groot verlangen. Lange luchten kwamen gevaren als lichte zeeënbaren over mijn hoofd. Over mijn hoofd, mijn licht wenend hoofd. Op rezen zonnen, vergingen op hun goudvurige zwingen. Moe viel mijn oog in mijn hoofd. Mijn lichaam was toen zo wonderlijk. Elk lid afzonderlijk leefde. Ik zag het aan. Ik wist niet waar te gaan. En lentenen kwamen met ademen, sleepluchten in sleeplichte wademen en lichte groene groen blondende schromen licht, lichtelijk straalvingerend ombomen en glansplekkende wateren en uitgestrekt klateren des eeuwigen hemels en ernstige kemels van wolken, onderwijl hoog over de lucht. Mijn jeugd, vlucht, vlucht, vlucht niet te gauw voorbij. Maar blijf bij mij. En donkere nachten met purperblauw gedachten en woorden uit omlage stad. Ik zat duister omfonkeld, nachtoog belonkeld, omhoog tegen mijn kussen gedachten te sussen en wiegelen in mijn armen. Dat maakte zo warme mijn borst en adem langs mijn hals. En dan de verlangenweeën naar de schitterlichtzeeën, naar het tere vingerige spelen, naar het ongehoord tintelgekwelen, naar het strepend, fellichtend ooglicht blauwen, naar het lichte zwemen van vrouwen, naar omtrekken licht die vallend kwijnen, waar lichamen lijnen schijnen, ver weg, ver weg. Terwijl hier, ver weg, tranen neervallen, lachen opschijnen en het leven in lichte treinen lachend voorbijgaat, alsof het leeft. Zie, ver, ver geeft zich de een na de ander op als golven. Golven, golven bedolven de een na de ander. Alles is lichten, wit, wit verlichten en schemerend schijnen vlekken en lijnen. Dat is de koninklijke dag die een arm kind zag, lang geleden. Lang geleden, verlangende, toch tevreden, niet wegdurvend uit verlangen. Lange, lange, lange. En altijd weer dagen goudzonspreiding vlagen en mijn naakte armen omhoog in het licht en mijn hoofd achterover naar het licht en altijd wachten, wat in gedachten geheel niet meer was dan wit licht.